zin gehad? Ja, nee, het was heerlijk. Ontbijt was te gek. Douche was fantastisch. Nou. Bed was helemaal uitmuntend. Ja. Ah, goed. Nou, Ja. nog één dingetje, Ja. die rolkoffer. Ja. Je weet, vrienden te fietsen. Het is voor mensen die zichzelf voortbewegen, sportief voortbewegen. Hè? Dus kanoën, fietsen, wandelen, schaatsen desnoods. Ja, weet ik. Ja. En die rolkoffer, Daar zit mijn bagage in. ja, en die... Die trek ik achter me aan. Hè. Super makkelijk, zitten wieltjes onder. Dus, ja. Nou, oké, fijn. Fijne dag dan, hè? ja. Dag.